weer bij onze 4e editie van de Fjordkoor Tour. Het thema is dit hier fine en verbinden. Dit is gewoon een hele leegdrempelige manier om even elkaar te moetsen en ja, de gezelligheid op te zieken. En inhoudelijk misschien nog een goed gesprek te hebben. Dus ja, wij zijn, daar gaan wij emotioneel heen. Gezellig even. Ik vind het een heel leuk initiatief en nou ja, ze mogen zeker meer edities doen. Wij steden hier wijs nooit werken. Hoe had Zuiderzee? Hartstikke goed, want ik zou hier nooit naar het gemeentehuis gaan. En dit is je stapjes daarheen. Wij steden hier niks waren. Ja, je zult het baren. Ik vind het een heel mooi initiatief en het enthousiasme, ook wat er is. Het is altijd een gemoedelijke sfeer. Ik merk gewoon de inwoners die hier komen, die fijn vinden dat we naar hen toe komen. Minskep, zeg maar, raad, college en burger laat je zo bewust zakken van we zijn toegankelijk. En dat gevoel is heel belangrijk. Een blauw huis is huis, je krijgt ze huis nooit meer wij. Blauw huis is huis, het lippen dat is je nooit saai. Nou, dit is hier weer een fantastische jongen hier in Blauwhuis. Echt heel gezellig. Hele feestelijke sfeer. En nou, een betere afsluiter konden we eigenlijk net hebben. Dus 2020 is geweldig begonnen.